In deze video een eenvoudige splittoning in Photoshop. Een splittoning is in dit geval niet meer dan dat we de hooglichten, de lichte partijen in de foto, zoals hier op de rechter schouder of op de linker bovenarm of in het gezicht, een bepaalde tint geven en ook de schaduwpartijen een bepaalde tint gaan geven. En dat doen we heel eenvoudig met een verloop. Natuurlijk doen we dat op een manier dat we altijd nog terug kunnen. We werken zogenoemd non-destructief en dat doe je hieronder bij het zwart-witte bolletje en maak je een aanpassingslaag die zegt verloop toewijzen. Boven je laag krijg je dat zwart-witte bolletje weer. En je krijgt er een masker naast. Nou, dat masker is in principe niet nodig. Maar dat is dus je filter wat bovenop de laag ligt. En je ziet het hier ook in het eigenschappenvenster. Zie je dat nou niet bij eigenschappen staan? Of zie je dat eigenschappenvenster helemaal niet staan? Klik hierboven bij venster. En dan heb je daar eigenschappen om het te activeren. Het verloop wat ik in dit geval ga kiezen is een blauw tint in de schaduw. En een oranje tint in de hooglichten. Dus wat ik nu heb. Van lichtblauw naar wit, dat is verkeerd. Nou, je klikt gewoon heel eenvoudig op de balk met de kleur. En je krijgt een pop-up tevoorschijn. Waarin je je verloop kunt gaan bepalen. Er zitten een aantal voorinstellingen tussen. Eens dus even kijken wat er bij de blauwe tinten staat. Nou, dat is alleen maar blauw. Naar een andere kleur blauw. Het maakt even niet uit. We gaan gewoon even uit van de tint die we nu hebben staan. Aan de linkerkant vind je je donkere partijen. Dat is in dit geval dus ja, lichtblauw. Nou, je klikt hier op het onderste kleurtje en dan heb je daaronder de eigenschappen staan. Waaronder kleur en die wil ik veranderen. Klik daar een keer op en je krijgt een kleurenkiezer voor je neus. En in die kleurenkiezer kun je dus gewoon een blauwtint uitkiezen. Laat ik voor deze redelijk lichte variant gaan. En ook in de hooglichten moet ik iets doen. Dus ik klik op het witte vlakje en ik kies daar een witte kleur uit. En ik kies een oranje tint uit. En je ziet al wat er gebeurt in mijn afbeelding. De schaduwpartijen die worden blauw en de lichte partijen die worden oranje. Dat verloop waar dat begint, dat kun je nog een beetje bepalen en dat doe je tussen de twee kleuren. In. Je kunt namelijk ook met deze blokjes gaan schuiven. Nu is het namelijk zo dat alles wat rechts van het blauwe blokje zit, dat wordt geleidelijk aan oranje en alles wat links van het oranje blokje zit, dat wordt geleidelijk aan blauw. Maar als ik bijvoorbeeld het oranje blokje een klein beetje naar binnen haal, dan wordt het links van het oranje blokje nog steeds geleidelijk blauw. Maar rechts van het oranje blokje is het gewoon allemaal die kleur oranje. Je kunt een soort drempel instellen. Nou, ik trek ze een klein beetje naar binnen en dit gaat puur op gevoel. En eventueel kun je ook nog het omslagpunt bepalen waar uh, de overloop zit. En dat is hier met dit ruitje. Dit kun je bijvoorbeeld een klein beetje naar rechts trekken. Dan krijg je dus geleidelijker aan. Ja, in de, de middentinten meer blauw. En pas vrij laat vindt de omslag plaats of je kunt het de andere kant op trekken. Nou, en het heeft allebei effect, zie je in de achtergrond. Ik trek het een heel klein beetje naar rechts. En ik druk op oké. OK. Ben ik nu klaar? Nee, nog niet. Natuurlijk is van mijn oorspronkelijke foto weinig meer te zien. De tinten die er overheen liggen, dat is allemaal prima. Maar ik wil ook gewoon de details van de brandweerman en de vlammen in de achtergrond. En dat doe ik door de laag te veranderen. Nu staat hij op normaal. En als je hem op bedekken of op zwak licht zet, het verschilt allebei minimaal, maar ik vind vaak persoonlijke zwak licht net iets mooier. Ik ga in dit geval toch voor bedekken, dan heb je opeens wel die tint er overheen. Het lijkt nog niet zozeer op te vallen totdat ik het uitzet. En je ziet het voornamelijk in mijn vlammen, maar ook in het zilvergrijs van zijn pak ligt die blauwe tint er goed overheen. Wil je nu nog wat dingen veranderen? Nou, ik kan gewoon via het eigenschappenvenster... Klikken op de balk en ik kom weer terug in mijn preset. En ik kan bijvoorbeeld zeggen: Van nou, kies toch maar gewoon een donkerder blauw. En zo kun je een beetje spelen met de effecten. En eventueel kun je, als je het allemaal gewoon in het globaal te veel vindt, de dekking nog gewoon wat verzachten. Naar in dit geval bijvoorbeeld 77%. En dan zie je dus dat dit mijn origineel is. En dit eigenlijk in een handomdraai, een veel sterkere versie met gewoon een kleurtint in de schaduw en een kleurtint in de hooglichten. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!